Heeft het zin om Fairtrade te kopen? Dit is de Universiteit van Vlaanderen. Bijna iedereen is het erover eens dat de handel tussen Noord en Zuid niet altijd eerlijk verloopt. Maar er is veel verwarring over de vraag, wat is dat nu, eerlijke handel? En hoe kunnen we handel eerlijk fair maken? Over die twee vragen zal ik het hebben. En ik ga focussen op hoe de Europese Unie eerlijke handel promoot of niet promoot, dat gaan we zien. Omdat Europa met zijn markt van 500 miljoen consumenten de machtigste markt ter wereld is. En bovendien beweert de Europese Unie zelf ook eerlijke handel te promoten. Alleen weten we niet precies wat dat betekent. Dus laat ons het probleem even scherp stellen. Een aantal voorbeelden, 5 voorbeelden. Ten eerste in Bangladesh. In 2013 stortte het Rana Plaza-gebouw in. 1134 mensen kwamen om, meer dan 2500 werden gewond. Rana Plaza was een textielfabriek die kleding produceerde voor onder andere Mango, Primark. En de arbeiders die hadden scheuren gezien in de gebouwen, maar ze waren verplicht om verder te werken. Ze konden dan ook moeilijk protesteren door de geringe vakbondsrecht enzovoort. 2, in Congo. Controleren gewapende groepen mijnen van natuurlijke rijkdommen als goud, tin, wolfraam, tantalium. En het is met de winst op de handel en die producten dat oorlogen gefinancierd worden. Een aantal van die mineralen komen ook in onze gsm's bijvoorbeeld terecht. 3, in de Ivoorkust, in Ghana, worden kinderen soms verkocht als slaven om in de cacao-plantages te werken. En een deel van die cacao kan in onze Belgische chocolade terechtkomen. 4, op boten in Thailand worden moderne slaven ingezet, vaak uit buurland Myanmar, voor het pellen van scampi's. 5, in India, Bhutpura, maken kinderen kasseistenen, de zogenaamde kandla grijs, die ook gebruikt zijn voor de heraanleg van de korenmarkt in Gent. Nu, dit zijn allemaal schrijnende voorbeelden en ik zou nog een stuk verder kunnen gaan. Maar het goede nieuws hier is dat niemand dit echt oké vindt. Niemand vindt dit echt eerlijk. Veel mensen voelen zich ongemakkelijk of zelfs schuldig als ze erover nadenken dat misschien hun aankopen op die manier vervaardigd zijn. Het minder goede nieuws, maar dus wetenschappelijk zeer interessant, is dat er uiteenlopende politiek-filosofische visies bestaan over hoe we die handel nu eerlijk kunnen maken. En ik ga die verschillende visies schematiseren op 2 assen. 2 assen, een horizontale as, die gaat over welke actoren moeten het voortouw nemen. Is het enerzijds de markt, waar consumenten, producenten het spel van vraag en aanbod spelen, of is het anderzijds de staten, zijn het de overheden die de markten gaan sturen? En anderzijds, verticale as die gaat over de mate van verandering, gaande van geleidelijke verandering tot een meer radicale, revolutionaire verandering van het handelssysteem. En op die manier komen we eigenlijk tot 4 visies op eerlijke handel, die ik meteen ga bespreken en die ik ook ga toepassen op wat de Europese Unie doet. Dus respectievelijk de vrije concurrentievisie, de fair trade label visie, de softe interventievisie en de gereguleerde handelsvisie. Dus om te beginnen met, daar linksbovenaan, vrije concurrentievisie. Volgens deze visie is handel eerlijk wanneer er eerlijke concurrentie is. Dat wil zeggen wanneer we kunnen handelen op een level playing field, zoals dat heet, een gelijk speelveld waarbij de wetten van vraag en aanbod kunnen helpen. Dus hier, in dit radicale scenario, is handel eerlijk wanneer overheden niet tussenkomen. Geen tarieven, geen subsidies. Handel in deze visie is eerlijk wanneer de vrije markt speelt. Op die manier kunnen bedrijven zich specialiseren in die producten waar ze relatief efficiënt zijn. En zo gaan de lonen geleidelijk aan stijgen. Zo gaan geleidelijk aan de werkomstandigheden verbeteren. En dan gaan excessen van kinderarbeid of slaafarbeid ook verminderen. Dus hier is de markt eigenlijk de oplossing. De overheidsinterventie is hier het probleem. En dit is grotendeels de positie van de Europese Unie. De voorbije 20 jaar is de Europese Unie eigenlijk de grootste voorstander geweest van meer vrijhandel. En op deze kaart kun je zien met welke landen de Europese Unie allemaal vrijhandelsakkoorden afgesloten heeft of nog aan het onderhandelen is. Het gaat dan over een heleboel Afrikaanse landen, de EPAS-akkoorden, maar ook Colombia, Peru, Centraal-Amerika, Vietnam en zo verder. Dus een aantal van die zogenaamde ontwikkelingslanden die mogen nog een zeker tarief
behouden, maar ze moeten hun markten toch steeds meer openstellen voor Europese concurrentie. Dus wanneer de Europese handelscommissaris of wanneer Europarlementsleden het hebben over eerlijke handel, dan bedoelen ze eigenlijk meer vrijhandel en minder tussenkomst van overheden binnen Europa, ook overheden buiten Europa. Denk maar aan China. Die overheden moeten zich niet te veel bemoeien met het marktproces. Maar wanneer de meeste mensen denken aan fair trade, dan denken ze natuurlijk aan iets anders, namelijk aan die labels die we vinden op producten in de wereldwinkel, maar die we ook steeds vaker gaan terugvinden in de supermarkt. En het is via die labels dat bedrijven garanderen dat ze veilige werkomstandigheden voorzien, voldoende hoge lonen, vakbondsrechten soms, investeren ze ook in onderwijs, gezondheidszorg, idealitair, met inspraak van de lokale bevolking. En als ethische consument ga je dan letten op de verpakkingen van die producten en zoeken naar die labels. Er zijn ook apps zoals Rank a Brand die ons daarbij helpen. Nu lijkt dit misschien een radicaal alternatief voor die eerste visie, die vrijmarktvisie, maar dat is het eigenlijk niet. Die labels zijn evengoed marktgericht. Naast de vrije markt van producten krijgen we een vrije markt van labels. En in bepaalde gevallen gaan die labels wel het welzijn van mensen in het zuiden verbeteren, maar dat is lang niet altijd het geval. Om te beginnen moeten cacaoboeren of koffieboeren betalen om zijn label te kunnen krijgen. De armsten kunnen zich dat natuurlijk niet permitteren. En dan voor ons als consument is het zeer moeilijk om zicht te krijgen op al die labels. Moeten we nu bij koffie letten op het Fair Trade label dat vroeger Max Havelaar was, of op het Rainforest Alliance label dat vroeger deels Oets was, of Nespresso en Starbucks, die hebben intussen ook een eigen label. Of als we kleren kopen, moeten we letten op het Fair Wear Foundation label. Of kunnen we naar de H&M gaan en daar naar de duurzame collectie gaan. Het is een wildgroei van labels. Een kat vindt er zijn jongen niet in terug. De business van labels is ook zeer complex en die verandert ook continu. Vroegere boosdoeners als Nike sportschoenen of Chiquita bananen, die zijn al lang niet meer de slechtste labels van de klas. Dus zeer complex, ook de controles, ook de audits, die zijn niet altijd zo transparant. En last but not least, labels zijn vrijblijvend. Dus het zijn de consumenten en de producenten die beslissen of ze dat belangrijk vinden. De overheid staat aan de zijlijn, de overheid bemoeit zich niet. En dat is de hands-off approach die we ook bij de Europese Unie terugvinden. Dus de Europese Unie gaat zelf geen fairtrade label ontwerpen, die gaat ook geen fairtrade labels controleren. Er bestaat wel zoiets als een Europees biolabel, dat bestaat, maar een Europees fairtrade label bestaat eigenlijk niet. Wat de Europese Unie gaat doen, is subsidies geven voor sensibilisering ten voordele van fairtrade. De Europese Unie gaat ook een Fairtrade City Award uitreiken, die nota bene naar stad Gent gegaan is vorig jaar. Maar dus echt tussenkomen in de markt van labels, dat doet Europa niet. Dan in het derde scenario zien we dat overheden iets meer actief gaan worden door bepaalde eisen te stellen, sociale eisen aan hun partnerlanden, door fairtrade-principes in te schrijven in hun overheidsaankopen en zo verder. En hier zien we dat recentelijk de Europese Unie een aantal voorzichtige initiatieven neemt. Dus ten eerste, er is een richtlijn van 2014, een Europese richtlijn over overheidsaankopen, waardoor overheden voortaan naast de prijs van het product en uiteraard de kwaliteit van het product, mogen ze ook rekening houden met fair trade criteria als ze dingen gaan aankopen. Maar nationale overheden, ook lokale overheden, die kiezen nog altijd zelf of dat ze fairtrade koffie willen kopen voor hun werknemers of dat ze fairtrade werkkledij willen kopen voor hun werkgevers. Dus zeker niet verplicht. Momenteel overweegt mijn universiteit bijvoorbeeld om fairtrade labojassen aan te kopen. Ten tweede gaat de Europese Unie in haar vrijhandelsakkoorden, die vrijhandelsakkoorden die we gezien hebben, sinds kort een nieuw hoofdstuk opnemen waarbij de handelspartners uit het zuiden plechtig moeten beloven dat ze een aantal sociale conventies gaan respecteren. Maar die beloftes die zijn soft, die zijn niet afdwingbaar. Ten derde
zijn er een aantal nieuwe initiatieven rond bijvoorbeeld conflictmineralen in Centraal-Afrika, rond illegale houtkap in Honduras, Indonesië, Ghana, ook rond textiel en Bangladesh. Maar hier gaat het telkens dus om een beperkt aantal landen en ook om een beperkt aantal producten en de impact is nog niet zo duidelijk. Ten vierde, er is een soort van GSP-plus-handelssysteem van Europa, wat betekent dat landen die een aantal internationale mensenrechtenconventies respecteren, een aantal arbeidsconventies respecteren, een betere toegang krijgen tot de Europese markt. Dus krijgen een lager tarief om te exporteren naar de Europese markt. Maar ook hier, slechts een beperkt aantal landen doen dat. Pakistan is daarbij, Sri Lanka, Filipijnen ook. Maar ook hier is de impact niet helemaal duidelijk. Dus uit onderzoek blijkt dat in het derde scenario op Europees vlak wel het een en ander beweegt, maar ook uit ons onderzoek, dat van mij en mijn collega's, blijkt dat het zeer traag gaat en zeer voorzichtig. En dan is er de vierde visie, de visie van gereguleerde handel. In deze visie is de markt niet langer de oplossing, zoals de eerste visie, maar eigenlijk het probleem. Hier gaan overheden radicaal het voortouw nemen om zelf handel te reguleren. De redenering is eigenlijk dat als we de vrije markt laten spelen, ja, dan gaan we een race to the bottom zien, een neerwaartse spiraal, waarbij landen en hun inwoners tegen elkaar uitgespeeld worden door bedrijven. Als Bangladesh vakbondsrechten meer zou respecteren of ernstige inspecties zou uitvoeren in de textielfabrieken, ja, dan kunnen grote modeketens simpelweg beslissen om te verhuizen, te delocaliseren naar een ander land, naar Cambodja of naar Ethiopië, zoals we ook al een klein beetje zien gebeuren vandaag. Dus hier is de markt eigenlijk het probleem en is overheidsinterventie de oplossing. Dus in tegenstelling tot de beperkte en softe interventies die gesteund worden vanuit de overheid, gaan we zien dat overheden hier zelf de internationale handelsregels willen herschrijven. Herschrijven met de bedoeling om meer policy space te creëren, zoals dat dan heet. Beleidsruimte, ruimte voor overheden, nationaal, internationaal, om een eigen sociaal-economisch beleid te voeren. Hoe? Ten eerste door tarieven en subsidies mogelijk te maken voor zwakkere sectoren, om hen te beschermen tegen internationale concurrentie, tegen volatiele markten, ook tegen speculanten die actief zijn op die markten. Net zoals eigenlijk westerse landen en ook China, ook Japan, andere Aziatische landen zelf decennia lang gedaan hebben. Ten tweede, door internationale afspraken te maken over voldoende hoge prijzen, voldoende stabiele prijzen voor grondstoffen zoals koffie, zoals cacao, zodat die niet opnieuw overgeleverd worden aan de grillen van de vrije markt. Ten derde, door mensenrechtenconventies, arbeidsrechtenconventies te onderhandelen en te zorgen dat die conventies hoger staan dan de handelsverdragen of dan de economische verdragen en niet langer ondergeschikt zijn, zoals vandaag het geval is. Dus dit alles is geen ouderwets protectionisme. Het zijn eigenlijk legitieme systemen van bescherming tegen de vrije markt. En hier zien we dat Europa in de jaren 70 ooit, lang geleden, wel wat geëxperimenteerd heeft met gereguleerde handel. Maar om allerlei redenen is dat dan mislukt. En in de jaren 80, 90 is die vrijhandelsvisie, die eerste visie, het eigenlijk gaan overnemen en veel dominanter gaan worden. En nochtans valt er wel iets voor te zeggen voor meer overheidsinterventie in internationale handel. Als de politiek meer zou reguleren, dan moeten wij als consumenten, wanneer we in de supermarkt staan, niet iedere keer zelf lastige, moeilijke, ethische keuzes maken op basis van verwarrende labels waarvan de impact ook niet helemaal duidelijk is, of onschuldig voelen wanneer we dat niet doen. Proberen we eens in te beelden dat er geen wetten zouden bestaan over giftige producten. Dus iedere keer dat we iets willen kopen, groenten of fruit of speelgoed, moeten we met een vergrootglas gaan kijken naar de niet-giflabels. Met de bijkomende complexiteit dat er verschillende soorten niet-giflabels bestaan, dat we het onderscheid moeilijk kunnen maken, dat de impact ook niet helemaal duidelijk is. Dus net zoals we verwachten dat de politiek garandeert dat er gifvrije producten in onze voeding zitten, kunnen we ook verwachten dat er kinderarbeidvrije of slaafvrije producten in onze winkels liggen. Tot slot, heeft het dan zin om fair trade
chocolade te kopen, om fair fashion kledij te kopen? Het antwoord is voorzichtig ja. Ja, omwille van het symbolische belang vooral. Het geeft een belangrijk signaal om fair trade te kopen. En uiteindelijk, hoe meer mensen fair trade kopen, hoe groter de markt wordt en hoe groter de impact is. Maar er is een belangrijke maar. Uiteindelijk leiden fair trade producten, leiden die fair trade labels tot niet meer dan een soort van interim eerlijkheid. Uiteindelijk gaat het om sociale correcties op een incorrect systeem. Dus chapeau voor mensen die hun winkelwagentje vullen met zoveel mogelijk fairtrade producten, die fair fashion kleren dragen tot op hun onderbroek. Maar dit is geen reden voor zelfgenoegzaamheid. Structureel verandert er eigenlijk niets. En het grootste risico met die fairtrade producten en die fairtrade labels is dat ze eigenlijk dreigen een rookgordijn op te trekken. Want van links tot rechts is niemand echt tegen die labels. En zo verdoezelen die labels eigenlijk de tegenstellingen tot twee visies, de vrije marktvisie enerzijds en de gereguleerde handelsvisie anderzijds. En wat we eigenlijk meer nodig hebben, zeker op Europees niveau, is een grondig debat tussen verschillende tegengestelde politiek-filosofische visies op eerlijke handel.